Ik hoor je denken, wifi 6E, alweer een nieuwe wifi-standaard? Ik kan je geruststellen, dit is gelukkig niet het geval, maar wat die extra toevoegde E inhoudt en hoe de wifi-alliantie op deze uitbreiding van wifi 6 is gekomen en wat het allemaal voor jou betekent, ik ga het je allemaal uitleggen in deze video. Ja, ik ben Erik en leuk dat je kijkt. Ik zal je eerst even een overzicht geven over wat ik met je ga bespreken. Om je weer helemaal op de hoogte te brengen, leg ik eerst even het verschil uit tussen wifi 6 en wifi 6E. Daarna vertel ik je iets meer over de achtergronden van deze nieuwe wifi-ontwikkeling en hoe deze tot stand gekomen is, met erbij wanneer het Europees Parlement deze nieuwe wifi 6E-regelgeving gaat goedkeuren en hoe deze regelgeving eruit gaat zien. Ik zal je daarbij ook nog even een korte update geven van de clients die wifi 6E nu al ondersteunen. In de resume bespreek ik met je wat deze nieuwe standaard voor jou betekent op het gebied van wireless LAN. Dus om er gelijk met de deur in huis te vallen, eerst even het verschil tussen wifi 6 en wifi 6E. Dan hebben we dat maar gelijk gehad. Laten we eerst nog even kijken naar de meest spraakmakende wifi 6 verbeteringen. Ten eerste was er over DMA, ofwel Orthogonal Frequency Division Multiple Access, een nieuwe manier van moduleren, waardoor er met meerdere wireless clients tegelijkertijd kan worden gecommuniceerd. Daarbovenop werd BSS coloring, ofwel Basic Service Set Coloring, geïntroduceerd. BSS coloring is een methode om de wifi-clients behorende bij één access point te markeren, waardoor wifi-clients in de buurt op een ander access point, ingesteld op hetzelfde kanaal, elkaar niet meer horen. Door deze vorm van isolatie wordt bij wifi 6 de beschikbare airtime nog beter benut. Met Target Wait Time werden er nieuwe technieken geïntroduceerd om de batterij van je wifi-device effectiever te benutten, zodat bijvoorbeeld je telefoon langer in bedrijf blijft op een enkele batterijlading. Daarnaast ook de nodige verbeteringen van bestaande protocollen, zoals zwaarde compressie in de vorm van QAM 1024, het implementeren van zowel zenden als ontvangen bij multi-user MIMO. Kortom, allemaal significante en baanbrekende verbeteringen die van toepassing zijn voor zowel 2,4 als de 5 GHz frequenties. En niet, zoals bij wireless AC, slechts alleen van toepassing zijn op de 5 GHz. Kijken we naar wifi 6E, dan zien we exact dezelfde verbetering, met als extra toevoeging 6 GHz frequentieband. Dus wat betreft de protocollen zelf is er niets toegevoegd. De enige verandering is de ondersteuning van de 6 GHz frequentieband. Maar nu eerst even terug naar de standaardisatie. En op het eind van deze video kom ik terug op de voordelen. In de eeuwige jacht naar betere wireless performance kwam de wifi-alliantie er tijdens de definitie van wireless AC, tegenwoordig wifi 5, achter dat alleen de 2,4 en de 5 GHz radiofrequenties zelf niet voldoende beschikbare bandbreedte konden bieden voor de vraag naar een verbeterde snelheid, latency en stabiliteit. Zeker omdat de diversiteit aan wireless toepassingen een vogelvlucht genomen hebben, was niet alleen de verbetering die wireless AC standaard kon bieden voldoende. Om aan de verwachting van de consumenten en het bedrijfsleven te kunnen voldoen, was er dus meer bandbreedte nodig dan alleen de 2,4 en de 5 GHz. De wifi-alliantie had bedacht dat het toevoegen van nieuwe frequenties, als de 6 GHz frequentieband, wel eens uitkomst kon brengen. Maar meer bandbreedte is niet zomaar even op een regenachtige namiddag geregeld. Dit is op zijn snelst een proces van minimaal 6 jaar, eer dat er wereldwijd enigszins iets van overeenstemming bereikt is voor een nieuwe frequentieband voor bijvoorbeeld wifi. In de VS begon de politieke lobby voor het vrijgeven van de 6 GHz-band wifi al ergens begin 2016. De motivatie was betere beschikbaarheid en performance met betrekking tot wifi in het MKB, met als onderbouwing minder financieel gewin, voor het geval er geen extra wifi-bandbreedte beschikbaar zou komen in de vorm van de 6 GHz frequentieband. Gezien de ervaring uit het verleden ging het Europees Telecommunicatie- en Standaardisatieinstituut, ETSI, parallel aan de slag om te kijken wat de mogelijkheden waren binnen Europa voor het vrijmaken van de 6 GHz-band. Als je waarschijnlijk wel weet, vertegenwoordigt de ETSI de belangen voor geheel Europa als het gaat om de etherfrequenties, telecommunicatie in het overleg met bijvoorbeeld Amerika wat betreft nieuwe regelgeving en radiogerelateerde technieken. Zodra er binnen de ETSI onderwerpen op de agenda komen welke ook het EU-belang raken, dan start tevens de lobby binnen het Europese parlement en deze beslist uiteindelijk of er een bepaalde frequentie wel of niet vrijgegeven wordt.
Hoe de indeling van de 6 GHz band eruit ziet, laat ik je zien in deze afbeelding. Dit is overigens het overzicht van de complete wifi-frequentiebanden voor de Verenigde Staten. In het rode kader zie je de bestaande 2,4 en 5 GHz band. In principe is hier niet echt iets nieuws over te vertellen. Kijken we onderin de tekening, dan zie je de beschikbare 6 GHz kanalen voor Amerika. In één oogopslag zie je een verdubbeling van de wifi-kanalen, dus een aanzienlijke verbetering voor de VS. Voor Europa ligt het anders. Want vergelijken we de voor de Verenigde Staten vrijgegeven 6 GHz kanalen met de onderstaande kanalen die binnen Europa zijn vrijgegeven, dan zien we dat het Europees Parlement heeft besloten om alleen de laagste kanalen, de frequenties tussen de 5925 en de 6425 MHz, vrij te geven voor wireless LAN-gebruik. In vergelijking met de VS is het 1,2 GHz bandbreedte ten opzichte van 500 MHz bandbreedte in de EU-regio. Ondanks aanmoedigingen van de Wi-Fi-alliantie bij de EU, met betrekking tot het vrijgeven van de volledige 6 GHz frequentieband, heeft het Europees Parlement nog geen initiatief ondernomen om een voorstudie te starten. Of de rest van de 6 GHz kanalen in Europa toekomstig ook vrij gaan komen, is op dit moment nog onduidelijk. Maar je weet, en dat geldt zeker voor de ICT, stilstand is achteruitgang. Omdat de Wi-Fi-alliantie niet kon wachten op de goedkeuring voor de betrokken instanties, is de ontwikkeling van wifi 6 gewoon verder gegaan en zodoende is de laatste wifi-standaard in januari 2020 binnen de EU geaccepteerd. Als het goed gaat, wordt de uitbreiding van de 6 GHz-band in december 2021 goedgekeurd. Per januari 2022 moet de frequentieband tussen de 5925 en de 6425 MHz vrijgemaakt zijn voor indoor wifi gebruik. Het is overigens uiterst aannemelijk dat het Europees Parlement het voorstel gaat aannemen, gezien het vergevorderde stadium van het voorstel en de stappen die al ondernomen zijn. Waarschijnlijk ben je nu nieuwsgierig hoe een Wi-Fi 6E access point er in de praktijk uit gaat zien en dat ga ik je nu uitleggen. Een Wi-Fi 6E access point zou je in eerste instantie kunnen vergelijken met een dual radio access point, maar met daarop toegevoegd een extra radio voor de 6 GHz band. Op deze manier krijg je een draaiband access point. Laten we ook eens even kijken naar welke wifi-clients al ondersteuning hebben voor Wi-Fi 6E. Momenteel zijn er al smartphones met Wi-Fi 6E ondersteuning. Denk hierbij aan de Samsung Galaxy S21 Ultra 5G en de Galaxy Z Fold 3 5G. Ook een aantal smartphones uit de topmodellen range van Xiaomi en Asus hebben al Wi-Fi 6E ondersteuning. Bij Apple zijn er plannen om deze standaard te volgen en waarschijnlijk wordt de komende iPhone 14-serie uitgevoerd met Wi-Fi 6E. Ook van notebookfabrikanten als MSI en Lenovo zijn de eerste Wi-Fi 6E modellen al gesignaleerd. Daarbij hebben Intel en Qualcomm Wi-Fi 6E chipsets al lang en breed richting de hardwarefabrikanten gestuurd. Dus voordat Wi-Fi 6E standaard in januari 2022 van kracht gaat in de EU, is er al een behoorlijk aanbod. We vatten het geheel even samen met de toevoeging van de voordelen voor jou in het gebruik van Wi-Fi 6E. Op december 2021 wordt Wi-Fi 6E door de EU geratificeerd en op januari 2020 dienen de betrokken wifi-frequenties vrij beschikbaar te zijn voor wifi. Uiteraard gaat Netgear de Wi-Fi 6E standaard ondersteunen en komen met Wi-Fi 6E access points. Overigens, in Amerika is de 6 GHz band al vrijgegeven en zien we al de aankondiging van de quadband Orbi Wi-Fi systemen met Wi-Fi 6E. Maar wat betekent Wi-Fi 6E nou eigenlijk voor jou? Omdat de voorgaande versies wifi-clients geen 6 GHz radio hebben, blijft de nieuwe beschikbare ruimte van de 6 GHz band vrij voor zogeheten legacy Wi-Fi clients. Op zichzelf een stevige verbetering ten opzichte van de 5 GHz band, waar je het spectrum moet delen met wireless A en AC-Wave 1 en AC-Wave 2 wireless clients. Dit betekent dat je met een Wi-Fi 6E client functies als OVDMA, multi-user MIMO gelijk 100% kunt benutten. Het resultaat: een hogere snelheid, betere performance en een lagere latency. De reikwijdte van een 6 GHz signaal is in de praktijk iets beperkter dan bij 5 GHz, maar ik kan je geruststellen, want met kwalitatief goede ingebouwde antennes
en het juist positioneren van access points is het natuurkundig gedrag van elektromagnetische signalen aardig te compenseren. Hierdoor ga je in de praktijk weinig van dit signaalverlies merken. Zoek je meer informatie over het verschil in reikwijdte van wifi-signalen? Dan heb ik bij de i hierboven nog een link naar een van mijn video's met meer uitleg. Wi-Fi 6E kent geen DFS en geeft zodoende een stabielere gebruikservaring. Omdat bij 5 GHz alleen de eerste 4 kanalen gereserveerd zijn voor wireless LAN, betekent dit in de praktijk dat je de rest van de kanalen helaas moet delen met andere applicaties, zoals bijvoorbeeld radars. Op de 6 GHz band is het probleem verleden tijd, want alle kanalen zijn specifiek gereserveerd voor wireless LAN. Ander voordeel, bovenop de genoemde voordelen, is dat je de bandbreedte op 6 GHz hoger kunt instellen dan de gebruikelijke 20 of 40 MHz. Gevolg is dat bij een bandbreedte van 80 of 160 MHz wifi-client zijn data sneller binnen heeft en zo blijft er in het algemeen meer airtime beschikbaar voor de rest van de Wi-Fi 6E wireless clients. Maar heb je nog vragen over Netgear? Dan zie je hier een overzicht van de contactmogelijkheden. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde pre-salesvragen bij mij terecht, dus stuur me gerust een e-mail. We zien je vragen graag tegemoet. Hiermee zijn we aan het eind gekomen van deze aflevering. Maar mijn werk hier is nog verre van compleet. Hou ook zeker innovatie.netgear.nl in de gaten voor nog meer nieuws. Heb je suggesties voor een nieuwe Netgear tips en tricks video? Laat het mij gerust weten onder in de comments. Met deze input gaan we weer aan de slag voor nieuwe op jou gerichte content. Heb je wat aan deze video gehad? Druk dan zeker ook even op de like button. Ben je nu echt nieuwsgierig geworden naar hoe onze Wi-Fi 6E access points eruit komen te zien? Abonneer je dan op dit YouTube kanaal en klik dan ook nog even op de bel. Dan weet je precies wanneer ik een nieuwe video met informatie heb gepost. Bedankt voor je interesse en tot de volgende week.